dat is mooi, dat zijn dingen die je in kauwgum kreeg, hè? Met allerlei plaatjes van, hier heb je die Martin en hier de Supremes en hier heb je de Beatles. En was het Surinaamse kauwgum of buitenlandse Dus, kauwgum? buitenland, we zijn een importland toch? Maar het mooie was, de achterkant had gevechtsvliegtuigen, ja, natuurlijk Amerikaanse gevechtsvliegtuigen. Ja. Dus onder ons was het een rage, een gevecht vaak om die serie compleet te hebben. 50. Dus dan kochten we staan een kokal, wat je, dat kook ik nog uit nog zo. Ja, alleen ik heb nummer 43 dubbel, wil je rijden met nummer 10. Dat was dus onze, en dat deden we vroeger heel veel, dat we dus dingen verzamelden. Postzegels, dit soort dingen, plaatjes, meisjes verzamelden, hoe noemen ze die dingen? Van die met glitter, mooie tekeningetjes van allerlei sprookjesfiguur. Dus er werd veel verzameld, veel dingen verzameld. Ja, en ja, dit is nog overgebleven, hoeveel ruzies we hebben gehad, dat die ene die andere jat. Wat is de meest waardevolle kaart die ertussen zit, denkt u? Ik weet het niet, dat is eentje die toch wel heel vaak, dat was van de Rolling Stones, waar ze bij elkaar zaten en zo toen. Want niet lang daarna overleed een van ze, Brian Jones. Okay. Ja, en toen was het dan een kunststand, die stond hij nog op. Ja. Dus dat zijn van die dingen die zijn bijgebleven en dat zie je nu wat minder. Dus, postzegels verzamelen, dat doe je gewoon niet meer. Je plakt geen postzegels meer op, je hebt geen brieven meer. Ik had bijna postzegels meegenomen. Hè? Ja? Dus toch heb je daar wat van? Niet, maar dat is meer een familieding. Ja. Ik heb een collectie van 1000 basketbalkaarten van de jaren 90. Van Michael Jordan, Charles Barkley, ja, een hele collectie heb ik. Nee, dat heeft hij. Ja, dat is wat grappig is. U zegt van het wordt niet meer, maar dat is nu heel erg in. Dat is juist 2020 is heel erg in. Collectie van basketbalkaarten, voetbalkaarten. Ik heb nog flippo's van vroeger ook nog zelf. Heb je ook nog? Heb ik ook nog. Ja. Zo, dus ze zijn er wel, maar ik moet wel zeggen, ik heb ze niet goed onderhouden en conditie. Dus nu heb ik er een beetje spijt. Ja, want een klein ezelsoortje scheelt al $100 of zo. Hè? Ja, daar zijn ze erg streng mee. Hè? Ja. Oké, we praten over de Surinaamse taal. Dan wil ik toch deze eruit halen. Hey, deze kent u zeker wel. Ja. Fafu Scrivi en Fafu Lezi en Scrivi Sranatomo. Ja. Ik vind het een geweldig ding, ook al zijn er dingen veranderd in de spelling. Natuurlijk sinds dat dit is uitgebracht. Maar eigenlijk, het is een traditie geweest een paar jaar om op 25 november naar cultuurstudies te gaan bij Fort Zeelandia. En een paar van deze exemplaren te kopen. En dan gaf ik ze weg als verjaardagscadeautjes aan vrienden van me. Okay. Want zo'n boekje, het zal nu niet meer zo zijn, wat kost de 1 SRD? Dus het was een vreselijk handig cadeau, want het is een Surinaams cadeau. Zodra je iemand hebt die houdt van Sranatomo of geïnteresseerd is in de Surinaamse cultuur, hier is het goedkoopste cadeau wat je kan geven. Maar ik moet eerlijk zeggen, ik heb het al 5 jaar niet meer gedaan sinds mijn dochter is geboren. Maar ik heb nog wel een 10-tal stukjes thuis over de taal. Ja. En ik heb ook eentje gehad tijdens het, dat kent u ook, het Sranatomo dicté. Ja, daar heb ik wel een beetje trauma over gehouden. Volgens mij per zin had ik 6 fouten of zo. Per zin. En dan was ik in het midden, hè? Ja, en dan was je nog in het midden. Ja. Dus je was niet... De nummer 1 had 2 fouten per zin. En er was een DNA-lid wat mee had gedaan en die had 12 fouten per zin. Dan was ik echt in het midden. Ja. Schrijven in de taal is wat anders dan spreken in de taal. Maar men wilde een verschil tussen schrijftaal en spreektaal creëren. Maar Sananang is van huis uit een gesproken medium. En dat zal de kracht van die taal altijd blijven. Het geschreven vorm zal erbij komen, maar gesproken, snel te leren, snel te begrijpen, snel over te dragen, dat is de grote kracht van die taal. Ja. Zo zal het zijn. Ja. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.